Goedenavond en welkom. Welkom op deze tweede webinar. Deze tweede webinar in de reeks van webinars over het stikstofdecreet. We hebben er eigenlijk voor gekozen om korte webinars te organiseren, want het is een hele grote brok aan informatie, het hele stikstofdecreet. Het zijn misschien niet heel veel pagina's, wat zijn veel pagina's? Maar het is voornamelijk eigenlijk een grote brok die ook heel wat impact heeft op de verschillende bedrijven. Dus willen we dat ook eigenlijk op een behapbare manier eigenlijk gaan overbrengen. Vandaag beginnen we eigenlijk met het verhaal rond het stikstofdecreet voor elke varkenshouder. Ik heb daar specifiek de geschrapt, omdat ik eigenlijk de nadruk wil leggen dat het verhaal, het stikstofdecreet, wel degelijk impact zal hebben op alle varkenshouders. Dus ik ben zelf Katrien Boesery, ik ben sectoradviseur emissies, werkzaam bij het agentschap Landbouw en Zeevisserij. En wij gaan eigenlijk met deze webinars die info proberen over te brengen. En ik zie dat mijn presentatie vanzelf aan het lopen is, dat is natuurlijk niet de bedoeling. Dus ik ga dat even af en toe moeten terugspoelen. Maar wat ik ook eigenlijk wou meegeven, is dat wij vanuit het agentschap eigenlijk de info overbrengen naar de landbouwers. Dat we willen meegeven welke impact dat het stikstofdecreet eigenlijk een impact heeft voor elke varkenshouder. Maar voor alle duidelijkheid, we hebben niet zelf geschreven aan dat stikstofdecreet. Dus schiet zeker niet op de pianist. Want we weten, net zoals dat varkentje wat raar kijkt, hebben wij ook af en toe een keer raar gekeken wat dat er eigenlijk allemaal beschreven staat in het stikstofdecreet. Nu, het stikstofdecreet en PAS, dat zijn zowel zaken die door elkaar eigenlijk gebruikt worden, die woorden. Nu, PAS is eigenlijk, staat voor programmatische aanpak stikstof. En daar zijn een aantal akkoorden vooraf gegaan. Eerst een stikstofarrest en dan is er een eerste conceptnota geschreven die dan in openbaar onderzoek gegaan is. En uiteindelijk is er op 15 maart vorig jaar een PAS-akkoord eigenlijk tevoorschijn getoverd. Is een dikke boek geworden waar eigenlijk heel wat elementen eigenlijk in staan. Het stikstofdecreet is daar eigenlijk één element uit, een belangrijk element, een heel belangrijk element, die eigenlijk dat ik akkoord vertaald en die een impact heeft dus op de landbouwers. Maar er zijn ook andere aspecten die daar ook eigenlijk aan gekoppeld zijn aan dat akkoord van 15 maart. Ik denk maar aan de vrijwillige stopzettingsregeling van de varkens, die twee keer opengesteld geweest is. Verhoogde briefsteun, een VEN-besluit, omdat het stikstofdecreet alleen maar betrekking heeft op SBZ-gebieden en dus niet op VEN-gebieden. Men heeft dus een VEN-besluit gepubliceerd hoe dat de passende beoordeling ten opzichte van VEN-gebieden moet beoordeeld worden. Het stikstofdecreet is eigenlijk ook nog niet volledig. In de zin van, er zijn nog heel veel uitvoeringsbesluiten die moeten gemaakt worden. Je gaat dat wel merken dat ik af en toe eigenlijk ga in het verhaal zeggen van er moeten nog nadere regels opgesteld worden. Laat ons zeggen dat het eigenlijk een grote boek is die nu geschreven is. En waar dat de details nog uitvoerig moeten blijken uit die uitvoeringsbesluiten. Dus het zijn ook de richtlijnen als het ware van hoe dat iets zal moeten geïnterpreteerd worden of iets concreet zal moeten toegepast worden. Naast het stikstofdecreet verwachten we ook een decreet ammoniakemissie reducerende maatregelen. Dus alles wat dan nog niet gepubliceerd is, staat in het geel. Dus laten we zeggen, hetgene wat dan nog op ons afkomt. Nu, het decreet ammoniakemissie reducerende maatregelen is eigenlijk de AEA-lijst, de ammoniakemissiearme lijst, die bij de varkenshouders en pluimveehouders misschien wel gekend is, wanneer men nieuw moest bouwen. Maar daarnaast ook de paslijst, die nog niet juridisch verankerd was, die in dit decreet eigenlijk zal opgenomen worden. Ook een proefstalregeling zal daarin opgenomen zijn, die eigenlijk niet zo heel, ook nog heel moet uitgewerkt worden. Daarnaast hebben we ook het flankerend beleid, die niet in het stikstofdecreet zit, maar die ook daarnaast nog moet opgemaakt worden. Flankerend beleid, dat vooral voor piekbelasters, de maatwerkgebieden, bedrijven die een grote impact hebben op vlak van nulbemesting, die hebben kans om te stoppen of deels activiteiten eigenlijk te stoppen. En daarvoor is er dus een flankerend beleid goedgekeurd. En dit moet ook nog in teksten eigenlijk opgenomen worden.
Het stikstofdecreet zelf is eigenlijk een hele grote bundel met heel veel verschillende aspecten. Ik heb ze alleen maar voor mezelf een beetje proberen te groeperen in drie blokken. Een eerste grote deel zijn eigenlijk generieke maatregelen. Dus dat zijn maatregelen die voor elk bedrijf van toepassing zijn. Er zijn daar pasreferenties, dus dat is eigenlijk een soort van quotum die vastgesteld wordt. Reductiedoelstellingen voor de verschillende sectoren, varkens, pluimvee, rundvee, ook voor metverwerkers. En er is ook een vrijstellingsregeling. Een tweede luikje zijn de beoordelingskaders voor vergunningsverlening. Dus als je een vergunning aanvraagt, hoe gaat die eigenlijk behandeld worden? Welke weg gaat die volgen? En kan die eigenlijk een vergunning dan ook afgeleverd worden? Daarvoor zijn kaders opgesteld. Voor de landbouw zijn er twee van belang. Dat is de ammoniak van veehouderijen en mestverwerkingsinstallaties, dat is de belangrijkste. Er is ook eens eentje voor stationaire bronnen voor stikstofoxides, die van belang is ook voor de industrie. Maar we mogen zeker niet vergeten, ook de tuinbouwsector zal onder dat beoordelingskader behandeld worden. Gaan we hier nu niet behandelen, maar ik wil dat toch even aanhalen voor de tuinbouwsector ook hier in het stikstofdecreet betroffen wordt. En dan een derde blokje zijn de specifieke maatregelen, waar we vanavond niet op ingaan, maar waar dat de webinars van de VLM eigenlijk heel diep gaan ingaan op het eind van de maand april, begin mei. Wat is dat eigenlijk? Dat zijn de piekbelasters, ook de maatwerkgebieden, ter Noord-Vennegebied bijvoorbeeld. De inkorting van de slapende NERS op nutriëntenemissierechten en de regelingen daaromtrent. Nul bemesting en er zijn ook wat aanpassingen in het mestdecreet opgenomen in dit stikstofdecreet. Taken die normaal gezien in het MAP hadden moeten zitten, die nu eigenlijk al doordat ze in het luchtbeleidsplan zaten, nu ook hier mee genomen zijn in het stikstofdecreet. Maar die zaken zullen dus behandeld worden op die webinars door de VLM georganiseerd. Vandaar dat we het hier even achterwege laten. Wat gaan we wel zien vandaag? Vandaag gaan we de pasreferentie 2030, een nieuw begrip, een heel belangrijk begrip in het verhaal, in het stikstofverhaal. En dan gaan we kijken naar de reductiedoelstellingen en de vrijstellingsregeling. Dat is een grote brok. Tweede brok is dan eigenlijk kijken hoe dat vergunningen, als je een vergunning aanvraagt, welke weg dat die gevolgd wordt en hoe dat die passend kan beoordeeld worden. We starten met dat nieuwe begrip, de pasreferentie 2030. En dat is eigenlijk een begrip die ingevoerd wordt voor elke varkens, pluimvee of rundveehouder. Dus niet voor geitenhouders of andere paarden bijvoorbeeld, maar dus enkel voor varkens, pluimvee en rundveehouders. En dat moet je zien als een soort quotum. Eigenlijk een soort plafond van emissies die maximum mogen uitgestoten worden eind 2030. Nu, hoe gaat men dat gaan bepalen of berekenen? Misschien nog een hele belangrijke kanttekening erbij zetten. Dat is eigenlijk voor elke varkenshouder van toepassing, ook als je eigenlijk al je stallen emissiearm zou hebben uitgevoerd. Straks een voorbeeld geven van dat kan ook wel een belangrijke gevolg zijn, zelfs voor die bedrijf. Nu, hoe gaat het worden berekend? We gaan starten met de mestbank aangifte voor het productiejaar 2021. Dat is eigenlijk de gemiddelde bezetting. De dierbezetting als het ware van 2021, die als basis dient voor onze berekening. Nu, de emissiefactoren tot dusver zijn eigenlijk altijd op dierplaatsen en niet op gemiddelde bezetting. Dus gaan we rekening moeten houden met een leegstandspercentage. Dus dat is niet dat je dat zelf gaat mogen kiezen. Men heeft standaard ook voor de varkenshouderij gezegd van er is 10% leegstand die kan toegepast worden. En samen, dus met die gemiddelde bezetting, leegstand, aangepaste emissiefactoren, komen we eigenlijk aan de referentiesituatie 2021. Dat is als het ware wat je uitgestoten hebt in 2021. Wat gaan ze daarvan aftrekken? Dat is eigenlijk de generieke maatregelen, de doelstellingen die de varkenssector moet halen tegen 31 december 2030. En er is ook een grote maar. De berekening zal altijd begrensd worden tot de vergunde aantallen. Dus voor de varkenssector misschien minder van belang. De rundveesector maar komt daar vaker eigenlijk tot tegen die grenzen aan. Dus de vergunning is altijd het maximum aantal dieren die mogen aanwezig zijn.
Dus men mag eigenlijk nooit boven vergunning gaan houden. Dus vandaar dat men ook die begrenzing eigenlijk gaat gaan toepassen. Nu, ik heb gezegd, die leeftijdspercentages mogen niet zelf kiezen. Dus dat is vastgelegd op 10%. Maar ook de stalsystemen, die waarschijnlijk door de varkenshouders al meer bekend zijn. De emissiearme stalsystemen hebben elk een emissiefactor. En die emissiefactoren worden dan eigenlijk toegepast bij de berekening van die pasreferentie 2030. Een voorbeeldje te geven bij de biggen bijvoorbeeld, is dat ook in functie van de hokoppervlakte die voorzien wordt per big. Als je bijvoorbeeld een traditionele stal hebt en je hebt maximum 0,35 vierkante meter per big voorzien, dan is de emissiefactor 0,6. En een grotere oppervlakte dan die 0,35, dan heb je ook een hogere emissiecijfer, is 0,75. We hebben zo tabelletjes, of die tabelletjes zijn ook opgenomen in het decreet, in de bijlagen, voor biggen, voor kraamzeugen, voor guste en dragende zeugen en voor vleesvarkens. Dus elk, afhankelijk van het stalsysteem die aanwezig is op het bedrijf, zal dan ook het desbetreffende emissiefactor en leegstandspercentage moeten gaan toegepast worden. Nu, welke doelstelling zijn er dan op bedrijfsniveau van toepassing? Wel, het is zo dat op bedrijfsniveau tegen 31 december 2030 60% moet gereduceerd worden op emissies uit de niet-ammoniak-emissiearme stallen. Dus heel kort door de bocht is het eigenlijk zo dat de niet-emissiearme stallen eigenlijk moeten 60% omgevormd worden tot systemen van 60% reductie, tenzij met dieren, met technieken of een combinatie. Dus het is een hele opdracht om dat te gaan doen, wetende zeker dat er heel wat technieken zijn die op de lijst van emissiearme systemen staan, die geen 60% reduceren. Dus dat is een zware opgave voor de varkenshouders. Misschien een concreet voorbeeldje geven voor die berekening van, voor een varkensbedrijf. Ik heb hier nu de dierenaantallen in 2021. Ik heb daar al leegstand van 10% bijgerekend. Dus dat is eigenlijk het gemiddelde bezetting bijvoorbeeld en daar 10% bij tellen. Dan kom ik hier eigenlijk op 50 kraamzeugen, 45 dekzeugen, 105 drachtige zeugen, 100 biggen en 1500 vleesvarkens. De laatste twee stallen zijn nog niet emissiearm. En daar gaan we dan ook de 60% moeten reduceren. De vorige tabelletjes nemen we dan bij de hand en gaan we gaan kijken van welk emissiearm systeem, welke emissiefactor hoort daarbij. En dan de doelstelling. Dus als ze emissiearm zijn, dan moet daar niet verder op gereduceerd worden. Op de niet-emissiearme stallen, die dieraantallen, daar moet dan 60% op gereduceerd worden. De volledige vermenigvuldiging van alle getallekens. En uiteindelijk tellen we dan alles op. En het totale bedrag, als het ware, is een kleine 2300 kilogram ammoniak per jaar. Het is geen bedrag, maar laat ons zeggen, dat is het quotum dat je krijgt. Dat je eind 2030 maximum dus een kleine 2300 kilogram ammoniak mag uitstoten op het bedrijf. Je zegt begrensd tot vergunde aantallen. Stel bijvoorbeeld, je hebt in 2021 een gemiddelde dierbezetting gehad van 1000 vleesvarkens, maar je vergunning, daar zitten maar 900 vleesvarkens op. Om het gemakkelijk te rekenen heb ik nu een niet-emissiearme stal genomen. Dan gaat men die 900 vleesvarkens als basis gaan hanteren voor de berekening van het pasreferentie 2030. Vleesvarkens in een niet-emissiearme stal hebben een emissiefactor van 2,5 als ze minder dan 0,8 vierkante meter per dierplaats hebben. 60% reduceren, dus in dit geval, dit voorbeeld, mag de emissie maximum 900 kilogram per jaar zijn. Ik moet er nog bij vermelden dus dat er een tool zal gemaakt worden door het departement Omgeving, zodanig dat de landbouwers eigenlijk zelf die berekening kunnen gaan maken. Dus het is niet zo dat je een brief thuisgestuurd gaat krijgen met de melding van uw pasreferentie is zoveel. Dus die berekening zal zelf moeten gemaakt worden en zal dan eigenlijk voorgelegd worden in de vergunningsaanvraag. We weten dan zeker bij de varkens, en ik ga dan even terugkeren. Zeker bij de varkens is dat zo dat de dierenaantallen die opgegeven worden in de mestbankaangifte niet één op één eigenlijk vast te zetten zijn met de
categorieën in de vergunning. Bijvoorbeeld als je hier eigenlijk de zeugen gaat aangegeven hebben in je mestbankaangifte, dan zullen dat allemaal opgeteld een 200 zeugen zijn die in een emissiearme stal zitten, zonder dat daar het onderscheid kraamzeug, dekzeug, drachtige zeugen eigenlijk gemaakt is. Toch zal er eigenlijk een verschil zijn in de emissiefactoren, dus die combinaties moeten nog gemaakt worden. Daar moet nog over nagedacht worden, denk ik. Dus dat zal dan ook in die tool opgenomen worden. En zodanig dat het eenduidige berekening is van hoe dat de pasreferentie 2030 kan bepaald worden. Zolang dat die tool er niet is, zal men een handmatige berekening kunnen voorleggen in de vergunningsverlening. Zodanig dat toch op die manier de vergunningsverlening kan verder lopen en niet, zoals nu een beetje het geval is, gestopt wordt door het ontbreken van die pasreferentieberekening. Men kan een aangepaste, want natuurlijk 2021 is een fix datum. Veel bedrijven hebben eigenlijk ook minder dieren aangehouden. Dat is een heel gevaarlijk jaar eigenlijk ook, die 2021. Maar je kunt een aangepaste berekening vragen, maar die mogelijkheden zijn enigszins wel beperkt. Wanneer wel? Als er sinds 2017 investeringen gedaan zijn in dierplaatsen. Denk maar een nieuwe stal die bijgebouwd geweest is, dat er nerfs eigenlijk aangekocht geweest zijn bijvoorbeeld, om dat op te vullen, dat kan eigenlijk zeker ingenomen worden als zijnde van investeringen die gebeurd zijn. Overmacht, als je een stal hebt gehad die afgebrand is, dat kan zeker ook meegenomen worden om aan te geven dat er een aangepaste berekening moet gebeuren, dat die 2021 niet als referentiejaar kan gebruikt worden. Het derde puntje is eigenlijk voornamelijk voor nieuwe exploitaties. Het staat er niet zo letterlijk in, maar als er nog geen dieren vergund waren, maar je hebt er wel op 1 januari een vergunning voor gekregen, of wel één in bezit gekregen. Maar zoveel bedrijven zullen er niet geweest zijn die in het jaar 2022 een nieuwe vergunning zullen gehad hebben, zonder dat er dieren aanwezig waren. Maar in dat geval zouden ook een aangepaste berekening kunnen vragen. Men gaat wel kijken naar de aanwezige nerfs op 1 januari 2024. Dus als je nog onvoldoende nerfs had op 1 januari 2024, gaat men dat ook niet gaan toestaan. Maar hoe dat de berekening nu juist zal gebeuren, dat is nog een beetje een vraagteken. Dus hier is het zo dat er nog een uitvoeringsbesluit moet opgemaakt worden van hoe dat die aangepaste berekening dan eruit moet zien, welke cijfers dat dan wel in aanmerking kunnen genomen worden. Dus dat is op dit moment nog een vraagteken die nog uitgeklaard moet worden. Er is een vrijstellingsregeling. En die vrijstellingsregeling, dat is niet dat je niks moet doen, maar dat is eigenlijk dat je geen generieke doelstellingen hebt. Dat je geen min 60% op niet-emissiearme stallen eigenlijk moet gaan reduceren. Welke bedrijven kunnen daarvoor in aanmerking komen? Dat zijn kleinschalige bedrijven. Kleinschalige bedrijven die maximum 500 kilogram ammoniak en een impact lager dan 0,025% hebben. Dus dat is heel laag, die 0,025%. En die 500 kilogram is ook heel laag. Om maar een voorbeeld te geven, hoeveel is dat? Dat zijn bijvoorbeeld 17 zeugen plus 88 biggen en 136 vleeswerkers, 200 vleeswerkers bijvoorbeeld, of 58 zeugen en 300 biggen. Dat is zowel het cijferje dat je in het achterhoofd kunt houden als gezegd van wat is 500 kilogram ammoniak. Dus dat zijn lage aantallen. Dat zijn niet onmiddellijk hele grote bedrijven die daar in aanmerking voor komen. Nu, wat moeten die doen als die vrijgesteld of gebruik willen maken van die vrijstellingsregeling? Dan gaan die dat ook moeten aantonen op basis van die dieraantallen in 2021 en een aangifte gaan doen tegen 30 september 2029. Mochten er bedrijven zijn die ook rundvee hebben, daar is de datum vroeger, omdat er voor rundvee ook nog een tussendoelstelling is. Maar hier ga ik daar niet verder op in. Dat is voor het webinar van het rundvee gedeelte die behandeld geweest is. Maar dus 30 september 2029, tegen dan moet er zeker een aangifte ingediend worden om van die vrijstellingsregeling te kunnen gebruikmaken. Let wel, er staat ook van, er kunnen altijd aangepaste maatregelen zijn, die op een, maar op dit moment is er geen lijst op, geen zicht op welke maatregelen dat men eigenlijk bedoelt en in welke specifieke bedrijfsrealiteit dat men eigenlijk in gedachten heeft. Dus dat moet ook nog opgemaakt worden.
We hebben biologische bedrijven die een impact hebben lager dan 1%. Die kunnen ook onder die vrijstellingsregeling vallen. Maar daar gaat er een lijst gemaakt worden met mogelijke maatregelen die voldoen aan het biolastenboek en die dan kunnen toegepast worden. Het is niet dus dat ze niks moeten doen, maar op dit moment is die lijst er nog niet. Maar bedrijven die een grotere impact hebben dan 1%, die moeten dan wel de generieke maatregelen gaan toepassen van 60%. We gaan daar dieper op in op de webinar van 2 april. En kijken we eigenlijk ook naar hoe dat die vergunningsverlening verloopt voor dergelijke bedrijven en welke maatregelen dat dan mogelijk zijn. Hebben we ook nog een derde blokje, de andere diercategorieën. En dit moeten lezen andere diercategorieën binnen rundvee, varkens en pluimvee. Dat zijn diercategorieën waar dat er nog geen emissiearme stalsystemen eigenlijk voor op de lijst staan. Dus men gaat een onderzoek doet en gaan kijken van zijn er nog stalsystemen die eventueel kunnen toegepast worden voor kalkoenen of beren of voor rozeerkalveren, want dat zijn nu de diercategorieën waarvoor dat er eigenlijk nog geen emissiearme systemen zijn. Zijn er geen systemen, dan gaan die ook onder die vrijstellingsregeling kunnen komen. Dus daarvoor moet er ook nog een uitvoeringsbesluit komen van welke categorieën worden daarin overgenomen en welke zijn dan eventueel de voorwaarden. En als er een lijst komt, ik denk maar aan kalkoenen bijvoorbeeld, van wanneer moeten die dan technieken gaan toepassen. Dus het is een vrijstellingsregeling, maar met veel maars. Dus het is toch niet dat er niets moet gedaan worden. Misschien even kort een kleine resume van wat kan, welke opties heb je nu als varkenshouder om te doen. Een eerste optie is dat je zegt van, wacht nee, dat is voor mij eigenlijk allemaal te veel. Ik wil eigenlijk niet gaan investeren, geen aanpassingen gaan doen. Dan kan er een tijdelijke vergunning aangevraagd worden tot 31 december 2030. Dan hoeft je eigenlijk, dan kun je een hervergunning krijgen voor de situatie zoals die nu. Als je zegt van, ik wil een vergunning op langere termijn, van onbepaalde duur, dan moet de pasreferentie 2030 gerealiseerd worden, dus de generieke doelstellingen moeten uitgevoerd worden. En niet onbelangrijk, je moet op 30 september 2029 een aangepaste vergunning op zak hebben. Dus dat betekent eigenlijk alle bedrijven die willen verder doen na 2030, dat ze allemaal tegen 30 september 2029 een vergunning moeten hebben aangevraagd en hebben gekregen. Dus dat is een hele boterham, zowel voor de landbouwers allemaal, studiebureaus, maar zeker ook voor de vergunningsverlenende overheid om al die dossiers te gaan behandelen. De twee onderste puntjes, geen stijging, kom ik straks nog op terug. Dat zijn dan de voorwaarden om die vergunning dan ook te gaan krijgen. Ik heb gezegd, uiterlijk op 30 september die vergunning op zak hebben. En waarom niet op 31 december? Wel, dat is ingeschreven op 30 september 2029 om de tijd nog te geven om de maatregelen eigenlijk uit te voeren. Dus je hebt tot 31 december 2030 de tijd om een nieuwe stal gezet te hebben of eventueel aanpassingen of technieken eigenlijk te installeren op het bedrijf. Het minder dieren houden, daar zal men niet de tijd voor krijgen. Dat zal waarschijnlijk op 30 september eigenlijk al in voege zijn. De vraag is natuurlijk, ja, stel dat je niks doet. Wat gebeurt er wanneer er geen vergunning wordt aangevraagd? Dus dat je zegt van ik wil niks doen, maar ik wil toch hopen dat ik verder kan. Wel, helaas vanaf 1 oktober zal men ambtsgehalve. En ambtsgehalve betekent eigenlijk automatisch dat uw vergunning zal aangepast worden, zal ingekort worden. Dus men breekt eigenlijk echt in op de vergunningen dan. En men zal dan automatisch die dierplaatsen eigenlijk gaan schrappen. En inclusief eigenlijk ook de aanhorigheden. Dat betekent eigenlijk de mestkelder die daarbij hoort, of eventueel een grondwaterwinning die daarbij zit, dat men ook eigenlijk op welke manier dan ook een stuk zal inkorten. Hoe kunnen we gaan reduceren? We hebben een aantal technieken dat we kunnen gebruiken. De AIA-lijst heb ik al vernoemd, de paslijst. We kunnen minder dieren gaan houden, een combinatie. Er is ook intern salderen dat je wat kunt schuiven met diergroepen of andere diercategorieën binnen het bedrijf. En extern salderen, dat staat nog in het geel, omdat het eigenlijk nog niet
duidelijk in het decreet eigenlijk vermeld staat. Er wordt een link gelegd dat het nog moet onderzocht worden. Maar vandaag kan het nog niet toegepast worden. Dus die zaken gaan we dieper behandelen op de webinar van 21 maart. Gaan we een aantal concrete voorbeelden aanleveren van hoe dan een landbouwbedrijf eigenlijk kan gaan reduceren. En welke technieken en waarop dat men moet letten. Want minder dieren is ook niet zomaar gemakkelijkheidshalve minder dieren gaan houden. Dat was eigenlijk het eerste blokje, de generieke maatregelen. Nu gaan we even kijken van hoe gaat dat vergunningskader er eigenlijk gaan uitzien. Als wij vandaag een vergunning gaan aanvragen, we willen een nieuwe stal eigenlijk bouwen. We gaan niet stijgen in het aantal dieren. Het eerste dat men eigenlijk gaat doen, is eigenlijk gaan vragen wat is uw impactscore. Tot dusver, dus je kunt eigenlijk gerust een vergunning aanvragen met een impactscore van 49,9. Maar de eerste toets gaan men kijken is van hoe hoog is die impactscore. Wat gaat men dan doen? Stel dat die impactscore lager is dan die 0,025, dan hoeft er geen uitgebreide studie in uw aanvraag opgenomen te worden. Die uitgebreide studie, dat noemen we dan een passende beoordeling. Voor het INEOS dossier was dat naar verluidt een grote pak van 800 pagina's, waar dan men eigenlijk aantoont dat er geen negatieve impact is op het nabijgelegen natuurgebied. Dus dat is een moeilijke studie om te doen. Dus dat betekent hier eigenlijk die impactscore lager dan 0,025, dat we die studie niet moeten doen. Dat we daar iets eenvoudiger vergunningsaanvraag kunnen maken. Natuurlijk, 0,025 is heel laag. Als dat hoger is, dan betekent dat dat er wel zo'n passende beoordeling nodig is, dat er wel een studie moet gebeuren. Maar laat ons zeggen, een studie light, als we binnen de regeltjes blijven, zodanig dat het geen 800 pagina's hoeft te worden, zoals het in ons dossier. Misschien gewoon nog ter info ook een beetje aan de kant. De impactscore, ik weet dat heel veel bedrijven daar wel een zicht willen op hebben. Het is niet meer zo dat dat dé bepalende factor is om een vergunning te krijgen, al of niet. Dus rood-groen of oranje brieven, die mogen gerust in de vuilbak smijten, want die hebben eigenlijk totaal geen betekenis meer. De impactscore is ook helemaal vernieuwd. Als je de berekening vandaag opnieuw gaat maken, gaat ook misschien een ander cijfer uitkomen dan 2 jaar geleden. Dus die wordt ook geüpdate. Er zitten andere kaarten achter en dergelijke. Dus eigenlijk moet je echt op het moment dat je vergunningsaanvraag indient, gaan kijken wat is de impactscore. En dan pas gaan we zien, van moet er dan een passende beoordeling bij zitten of niet. Nu, als we dan zo'n dossier, we hebben een impactscore groter dan 0,025. En als er dan eigenlijk een dossier moet aangemaakt worden, wanneer kan die passende beoordeling daar gunstig zijn? Dus dat heeft het stikstofdecreet wel meegenomen. Stel dat we binnen het PAS-referentie 2030 kunnen blijven. Dus dat we eigenlijk uitvoeren wat dat binnen ons plafond. En er zijn geen stijging van deposities. En de impactscore is lager dan 50%. Dat betekent dat we geen piekbelaster zijn. Dan kunnen we eigenlijk een passende beoordeling krijgen. Dus als we dat kunnen afvinken in ons lijstje, dan zal die passende beoordeling gunstig zijn. Nu ook voor die toename van depositie, want normaal gezien zou dat wel zo moeten zijn als gedaald in emissie, dat er een verlaging is van depositie, maar zo één op één kan men dat eigenlijk ook niet gaan zeggen. Dus die berekening moet ook iedere keer gebeuren. Daarvoor is er nu ook een nieuwe tool ter beschikking. Ook aan diezelfde website, impactscore.omgeving.planner.be, is een tweede blokje opgenomen die dan de toename van depositie ten opzichte van uw vergunde situatie eigenlijk kan berekenen. Nieuw ten opzichte van vergund mag niet stijgen en op die manier kan men dan aantonen dat het gunstig beoordeeld kan worden. We hebben nog een tweede blokje en dat zijn alle andere situaties, heb ik dat hier genoemd. Stel nu bijvoorbeeld dat je zegt van, oh, ik wil het toch wel proberen om wat meer emissies te laten uitstoten eigenlijk dan wat ik uiteindelijk mag in PAS referentie 2030. Je kunt dat altijd proberen. Ook uitbreidingen of nieuwe exploitaties gaan getoetst worden aan dat tweede blokje. Maar dat wordt een moeilijk blokje. Daar zal men moeten aantonen dat de gebiedsspecifieke neerwaartse depositietrend
niet gehypothekeerd wordt. En ook, je mag geen piekbelaster zijn. Maar dat is een hele boterham. Aantonen dat de gebiedsspecifieke neerwaartse depositietrend niet gehypothekeerd wordt. Hoe doe je dat? Daarvoor zal er ook nog een tool gemaakt worden die dan kan gebruikt worden. Dat zal nog een tijdje op zich laten wachten vooraleer dat dit kan ingezet worden. En het is een hele boterham, dat luikje. En het is eigenlijk op dit moment ook een beetje moeilijk om te begrijpen van wat betekent dat eigenlijk. Ik heb het geprobeerd, ik weet niet of ik juist ben, maar ik heb het geprobeerd om het aan de hand van deze figuur een beetje uit te leggen. Dus de depositietrend van een gebied, dus stel je hebt een SBZ-gebied die in je buurt ligt, en we weten op dit moment is er, in dit geval 2021, hier een x-aantal hoeveelheid depositie op dit gebied. Er zijn daar kaartjes van, er zijn daar gegevens van, die via modellen eigenlijk gemaakt zijn. En de doelstellingen in 2030, die zitten ook vastgelegd eigenlijk, waar dan men naar wil naartoe gaan, dat is dan bolleken eigenlijk hier laag. Als we dan een lijn trekken van het ene bolleken naar het andere bolleken, dat lijkt mij een rechte trend, dat een dalende trend is. Dus dat we zeker niet mogen tegenkomen dat dat stijgt, dus dat we zeker geen extra emissies mogen gaan realiseren. Dus wij moeten er eigenlijk kunnen voor aantonen, of we moeten kunnen aantonen met ons bedrijf, met onze vergunning, dat wij onder die lijn zitten. Dat is eigenlijk een beetje mijn interpretatie als zijnde van, je mag die neerwaartse depositietrend niet hypothekeren. Dat betekent eigenlijk dat je onder die lijn moet gaan blijven. Dus we hebben zeker een tool nodig om dat te kunnen aantonen. Maar er is ook een maar. En die maar zit dan eigenlijk in het feit dat die rechte lijn natuurlijk niet zo recht loopt zoals we dat eigenlijk zouden denken. De laatste jaren hebben we misschien een beetje geplafonneerd, hebben we door het gebrek aan vergunningsmogelijkheden eigenlijk niet veel kunnen reduceren. En dat zal ook nog een tijdje duren als we langer wachten om die reducties eigenlijk te gaan doen. Dan gaan we eigenlijk een beetje blijven plafonneren met onze depositietrend. Als iedereen zich dan, of als er veel stoppende boeren zijn, dan zal dat een duik nemen en gaan we misschien onder die trend terecht, of onder die lijn terechtkomen. En kunnen we hopen dat we misschien tegen het eind, tegen 2030, hier in dit geval toch kunnen deelnemen aan dat tweede luikje, als het ware, dat we toch kunnen uitbreiden op die manier. Dus het is zeker geen eenvoudige opgave. Dus het geeft een klein beetje lucht misschien naar later, naar toekomst. En is ook heel gebiedsspecifiek en heel gericht eigenlijk. Sommige gebieden gaan dat misschien nooit halen. Andere gebieden waar dat er weinig overschrijdingen zijn, gaan dat misschien sneller kunnen realiseren. Dus, maar dat is op dit moment ja, een beetje een cijfermatig gegeven, maar hebben we eigenlijk geen concrete getalletjes waar dat we mee kunnen gaan werken of waar dat we zicht op hebben. Maar eerlijk gezegd verwacht ik daar niet zo gigantisch veel van. Het belangrijkste zal zijn dat we onze 2030 doelstellingen eigenlijk kunnen realiseren op de bedrijven om verder te kunnen na 2030. Dat is eigenlijk de resume, als het ware. Dus als we geen maatregelen willen nemen, dan gaat men de bedrijven eigenlijk de vergunningen gaan inkorten tot 31 december 2030. Dus men gaat dat eigenlijk al doen in 2029, mocht je zelf geen vergunning aanvragen. En als je zegt, ik wil of ik moet mijn vergunning hernieuwen of ik wil een vergunning van onbepaalde duur, hebben we de mogelijkheden om 60% te gaan reduceren. En dan ook de vergunning uiterlijk op 30 september op zak hebben, om dan die vergunning van onbepaalde duur te kunnen uitoefenen na 31 december 2030. Dit was eigenlijk een overzichtje van wat dat er nu eigenlijk naar generieke maatregelen naar vergunningsverlening in het decreet staat. We hebben dus ook het decreet technieken die nog komt, maar we willen ook eigenlijk wat praktische tips geven van hoe dat je kunt reduceren. En we hebben dat in een webinar gestoken op 21 maart. En er zijn nog andere webinars voor andere sectoren. We kunnen gerust kiezen wat dat voor u mogelijk interessant is. De link en de inschrijvingsmogelijkheden staan erbij. Sowieso worden de webinars opgenomen. En er is een website waar we proberen alle informatie, interpretaties en dergelijke eigenlijk te gaan opnemen. Ik geef ook mee dat het departement Omgeving ook een uitgebreide website heeft met een vraag en antwoord waar dat interpretaties van
bepaalde stukken uit het stikstofdecreet eigenlijk staan en die pagina wordt continu eigenlijk aangevuld. Dus is regelmatig een keer kijken kan wel interessant zijn. En algemene vragen over het stikstofdecreet kunnen ook altijd gesteld worden naar stikstof@vlaanderen.be. Daar maken wij ook heel handig gebruik van. Dus wij vragen ook heel vaak van op welke manier dat er kan. Of bepaalde voorbeelden moeten toegepast worden en dergelijke. Dat is altijd interessant om een zicht te hebben.